Spaar de aarde of vliegen is ziekmakend. Tientallen mensen hebben afgelopen weekend actie gevoerd op Eindhoven Airport tegen het vele vliegverkeer op de luchthaven. Ze vinden dat er veel minder toestellen moeten opstijgen en landen, omdat dit zorgt voor vervuiling en geluidsoverlast. De luchtvaart moet krimpen. We hebben een klimaatcrisis. En we vinden het niet rechtvaardig dat hier pretvluchtjes vertrekken, terwijl de wereld eigenlijk in brand staat. Als het aan ons ligt, mag Eindhoven Airport ook dicht. Maar sowieso in Nederland moeten we veel minder gaan vliegen. De oproep is gericht aan politici die andere keuzes moeten maken, vinden de actievoerders. En ook aan de luchthaven, die schoner moet vliegen en moet inkrimpen. Mobiliteit is iets waar mensen heel erg de behoefte aan hebben. Het is ook niet iets wat je nog uitgunt. Vliegen dus ook niet, maar dat het duurzamer moet, dat is natuurlijk duidelijk. En daar wordt ook natuurlijk al heel lang aan gewerkt ook. Daar worden ook stappen in gezet. Niet alleen in Eindhoven werd er gedemonstreerd, ook in andere steden waar een luchthaven is, zoals Amsterdam, Maastricht en Groningen, werd er actie gevoerd.